Dit is sperma. Nou, we binnen hier met een heel heugelijk feit dat Anne en Atti de Vries die een prijs won in Hartberg. Dat hebben we een beurshand. En daar heeft zij maar de prijsvraag of maar de actie heeft daar om mij dient. Nou, en zij ben eruit, hun bond is eruit loopt. En hij heeft zijn prijs won. En dat zouden we nou aasten hem onhandigen. Goedemorgen, Anne. Oh nee, tegen medie, hè? Zie je, toch heet een prijs van, hè? Ja, geweldig, hè? Geweldig. Mast te zien. Nou, eet dat. Deze voor Atti. Nou, het hier ook wat, nou? Ja, dat is geweldig. En dit is de bon, hè? De 500 euro. €500. Ja, dat is net wat, hè? Echt net? Dat is net wat. Nee, echt net. Nee. Hartstikke mooi, joh. Tja, die wie ook. Die Leon, dat is hartstikke mooi. Nou, van mij hebben hij is tenminste vaklies de rest. Ik ben er hier voor mij. Dacht ik wel. Wat vind je van de prijs? Het is geweldig dat ik dit won heb. Ik had het nooit verwachten. Ik ben nog net in je studie uit Hardenberg en toen hier dat dus al aan de telefoon. En wat ga je nou met de prijs doen? Wie geeft broeken, hè? Archieval broek ik al een hele tijd. En ik ga hem weer insemineren, een bepaalde kei. Beter goede post. Oh, is het voor Kai? Het is voor kei. Wie probeer je wel eens een kei van de meid? En dat zal wel vast wel lukken.